Ik heb een Facebookpagina, Leerwerkers. Ik heb 4.000 volgers. Meestal moet ik graag zien en op YouTube wat ik vaker naar bezoeken. Ja, ik ben wel blij mee. Ja, nou, meestal krijg ik wel eens een appje van hey, zoals ik er bij u komen te filmen. Ik zeg ja, nou, dat kan altijd. Dus dan kom je eigenlijk heel Friesland wel wat terug. Ik film hier een leerwerker die hier rond Zwilling. En Zwitser komt er nog aan zo en die komt hier te komen. En Zwitser is? Een maat van mij. Okay. Ik ken hem eigenlijk via leerwerkers. Hij had mij eens een keer een film gestuurd. En zo ben je dat wat ontraling kwam en dan ben je eigenlijk een hele goede vriend. Ik zou heel graag zelf aan willen. Het is mijn lust in mijn leven. Ik ben er ook bij opgegroeid. Mijn hart is altijd leerwerker geweest. En ja, ik wil het graag ook doen. Maar ja, dat is nog lastig dat het net kan. Ik wil wat in de leerwerkersector blouwen. Ik wil er wat voor betekenen. En zo ben ik helemaal begonnen. Wat hoort? Bliksem. Nou, hij is zo'n ziekte, hè? Ja. Wat voor ziekte is dat? Lekker. Het is een ziekte die mijn spieren op alle plakken ontast. Al mijn spieren zijn ontasten. Mijn hart is nog wel gezond, nevens mijn ziekte. Mijn long ben ik nog gezond, nevens mijn ziekte. Wat merkt je dagelijks? Elke dag spierpijn. Elke dag spierpijn. Gewoon het inspannen van iets. Ik kom maar het 10 keer op de fietsen, dan maak ik dat alweer heel lang, viel ik dat nooit. Lijst van de reg. Eier maak ik met een lijst van het rennen. Ik ren moeilijker. Ik ben een woltrossetter zelf. Ik hou net zo gauw op. Maar ja, ik maak me soms wel eens deel aan, want ja, anders komt het helemaal niet goed. Dan kom je nooit weer uit bij het waai. Dat begrijpt je soms dan wel eens van hoe er dan in een trekker klimt. En nou ja, hij is jongens dan helemaal stikken als er thuis komt. En wij gingen gewoon terug. Ja, gelukkig had er een paar adresjes waar er is even een moaskoft of een midi. Dit werk ik wel eens doen kan. Nou, dat vind ik helemaal geweldig dat die mensen dat hem gunnen. En ik vind het mooi dat we zo'n jongen plezier doen kunnen. Als er eens een dag mooi is of wat er eens even foto's komt met zijn buis. Dat vind ik geweldig. Ik deel alles met mijn maten. Ze weten eigenlijk alles van mij. En ja, ik kan heel goed met hen praten. Ze weten alles. Ja, zonder hen ga ik nergens west. Dit ik net al had. Ik heb er wel verdriet van. Ik wil graag altijd aan het werk. Dus ik krijg een Zwitser gewoon alles dwan. Dag en nacht op de trekker. Maar ja, dat ging gewoon net. En dat is heel zwaar. Ik zou het heel graag willen en ja, dat is altijd confronterend, elke dag weer. Want je komt elke dag weer in. Ja, en hoe ga je daarmee om? Hoe jouwst het te plakje? Ik heb meestal te toeren in de auto, jongens. En dan kan ik vrij goed rust vinden. En hoe ziet die toekomst eruit? Heel onwis. Ja, het grootste kans is maar dat ik in de rolstoel kom en dat ik ja, verder net meer in kan. Nee, dat is wel dreig als dat wist. Ja, dat is zeker moeilijk. Daar zit je elke dag mooi. Ja. Klopt. En dan is het goed dat er af en toe van die vrienden langs keuren. Ja. Het mooiste is om een trekker van de groen op een foto te zetten. Dat gaat dan soms wel eens wat lastig. Nou, daar had er zijn steun en toeval uit Ellie mooi, zijn zusje. Nou ja, die doet de foto's van de groen en Leeuwen die maken de foto's vanuit de loft. Nou ja, dat is prachtig. Om te zien hoe broer en zus elkaar een paard binnen. Heel zou denken dat het mijn vriendin is, maar ze is op bezet. Ja, ik ging wel eens een keer mooi en dan even wat zien. En ja, en dan op lijst, nou, was het ook wat foto's mooi. Ja, dat zo gaat het eigenlijk. Dat is dan eigenlijk mooi, dan ben je mooi voortzis maar en dan heb je leuke momenten en dan hebben we het er eigenlijk nooit hoor. Nee.
Gewoon lekker dwalen met de trekkers. Ja, lekker door de trekkers praten en Sjen. Ja. Ik blijf eigenlijk zoveel mogelijk positief. Leuke dingen ervan. Wat nou nog kan. En zoveel mogelijk genieten. De leenwerker, ja, dat is echt het mooiste wat er is. Het zult altijd blijven.